Op een dag aan het begin van de zomer stond Autumn Blue aan de waterkant een beetje weg te dromen. Ineens kreeg hij een geweldig idee. Het maakte hem zo vrolijk dat hij meteen naar huis ging om het uit te werken. Zonder te verklappen wat hij van plan was, vroeg hij zijn neefjes en wat veeënvrienden hem te helpen. Veetje Tully verzamelde wat gereedschap in de kruiwagen en Little nam de bel mee waar Autumn Blue om had gevraagd. Autumn Blue vond een perfect stuk hout tussen het brandhout dat opgestapeld lag in de tuin van mevrouw S. Samen met Sprok, Chip, Haru en mevrouw S bracht hij het naar de schuur. Iedereen was reuze nieuwsgierig naar wat hij nu eigenlijk allemaal van plan was. Toen iedereen zich in de schuur verzameld had, liet hij zijn plan zien. Laten we samen een zeilboot bouwen. Iedereen vond het een super idee. Ze konden niet wachten om te beginnen aan dit leuke zomerproject. En dus gingen ze meteen aan de slag. Eerst hakten ze een stuk hout uit om een kajuit te maken. Dat was best een zware klus, maar Sprok is toevallig heel erg goed in hout hakken. Hij klaarde de klus helemaal alleen, terwijl Autumn Blue en Haru de uitgehakte stukken hout afvoerden. Pas op, van onderen, riep Autumn Blue naar Chip toen hij een zwaar stuk hout langs het touw naar beneden liet zakken. Chip, Tully en Little ruimden al het hout meteen op, want het is goed om je werkplek altijd schoon en netjes te houden. Ze werkten en werkten en werkten. Een paar dagen later was het tijd om aan de giek en de gaffel te werken en het zeil te bevestigen wat mevrouw S. had gemaakt. Chip klom helemaal langs de giek omhoog om het vast te maken, wat best wel een beetje eng was. Gelukkig was hij helemaal niet bang. Maar kijk toch eens hoe hoog het is. Zou jij daar niet duizelig van worden? Na weer een hele dag aan de boot te hebben gewerkt, waren ze eindelijk klaar. Hiep, hiep, hoera, juichten ze met z'n allen. Nu hoeven we alleen nog maar te wachten op een goed moment om de boot te water te laten, zei Autumn Blue. Een paar weken later was het zover. Alle veetjes waren erbij om dit bijzondere moment mee te maken. Het was een feest. Ze bewonderden de prachtige boot van hun vrienden en wachten gespannen af tot hij te water zou gaan. Toen het zover was, juichte en klapte iedereen enthousiast. Ze konden niet wachten om zelf een boottopje te maken. Alle veetjes gingen om de beurt met de boot mee het water op. Clover nam zelfs zijn visnetje mee. Helaas ving hij helemaal niets, maar dat mocht de pret niet drukken. Iedereen genoot met volle teugen van deze geweldige dag, tot de zon eindelijk onderging. Hiermee was de zomer pas echt begonnen en iedereen wist, dit wordt een geweldige zomer.